De Ljouwerte Kranten, het Fries Dagblad en Omroep Friesland presenteren Friesland kiest. Riedsverkiezings 2014. Goeien en welkom bij het eerste van drie bijzondere debatten in de ongerenheid de gemeenteriedsverkiezings van woensdag 9 maart. Live uit het atrium van de Ljouwerte Kranten. Wij ont 8 uur politiek vuurwerk over de kwaliteit van de rietsleden. Want er komt nogal wat aan op de gemeenterieën en de vraag is of elk wel goed genoeg op tarret is. We praten er over in een mooi geerwerkingsverband met de Ljouwerte Kranten, het Fries Dagblad en Omroep Friesland. We zijn nou direct op radio te jaren, maar ik te volgen op internet via omroeplive.nl. En vanzelfs is er ik weer van alles over te lezen in de kranten. De debatten staan dadelijk onder leiding van Adse-Jan de Vries van de Ljouwerte Kranten, Patrick van 't Haar van het Dagblad en Andries Bakker van Omroep Friesland. De discussie wordt vierd onder de hand van stellings en die ben opgesteld en word ik taljochten terugleden van het studiegenootschap Trias Politica. Dat is direct lieerd onder de Thorbecke Academie van de NHL hier in Ljouwert. Nou, het publiek zal me direct mee bemoeien, dat verneem je hem dadelijk wel. En dat je hem notitie ongestrierd ha om wat er zit, dat kan ik via de Twitter, broek dan de hashtag kiesdebatfrl. Kiesdebatfrl, als je Twitter die willen, is dat de hashtag. Maar ja, het gaat jong zelfs benamen om de kandidaat-rietsleden voor de verkiezings. Het is zelfs net helder om alle gemeenten te volgen en alle partijen met alle standpunten. Vandaar dat we een selectie maken en we hebben wat zocht naar een regionale spiering, een spiering over partijen, naar leeftijd en neem maar op. En aan het eind van dit programma debatteren we dan ook nog eens met jouw veteranen. Mensen die al een heel soort ondervinding hebben in de politiek. Die komen dadelijk ombar, maar eerst jouw oren. Dat gewoon ik al trouwens aardig ondervinding heb. Onder de microfoons staan klaar Sieke Marines van Opsterlands Belang, Hein Kuiken van de Partij van de Arbeid in Haas, Sietse Brouwer van het CDA Ljouwertradeel en Jouke Douwe de Vries van Dongeradeel Sociaal. Maar waar gaat het eigenlijk over? De stelling. Daarvoor jou ik het woord aan Lucas Kuiper van het studiegenootschap Trias Politica. Er zijn veel verschillen tussen landelijke en lokale politiek. Hierbij kan ter discussie staan welke dichter bij de burger staat en ook weer meer investeert in de samenleving. Een ander belangrijk verschil is dat Tweede Kamerleden, in tegenstelling tot raadsleden, een leger beleidsmedewerkers achter zich hebben. En ondersteuning die hen de tijd geeft om zich te focussen op hun werk als volksvertegenwoordiger. Dit en het feit dat Tweede Kamerleden fulltime en raadsleden voornamelijk parttime werken, maakt natuurlijk het verschil als het aankomt op kennisvergaring, voorbereiding en inlezen. Een interessante discussie is dan ook of een functie als raadslid wel geschikt is als parttime baan. Vandaar de stelling, zonder ondersteuning heb je als raadslid niet voldoende tijd om volledig kennis van zaken te hebben. Dat is dus de eerste stelling die hoe debatteerd wordt. Maar Patrick van 't Haar zal eerst de seel eens even in om te jaren als je hem daar al wat van vinden en op reageren willen. Patrick. Ja, en dan ben ik vooral benieuwd naar iemand die niet in de politiek zit en niet politiek betrokken is. En wat die vindt van deze stelling, raadsleden kunnen het niet zonder ondersteuning. Wie heeft daar wat op te zeggen? Willem Berg. Het is zo logisch dat we kennen. Het gaat net alleen nog om dat dingen wat je hem aanst op het breedbordje krijgt, maar wat je hem zelf als ondervinding hebt. En daarvan zeg ik weer de vakken. Het zijn een jong baas die er zit, of een oud baas, daarnaast jou. Wat meen je om ervaring en ondervinding te hebben, om over allerhande zaken in een gemeente te praten. En dan garandeer ik je hem zullen er ondersteuning bij gaan maken om troszicht, inzicht van de materie te krijgen. Het is nodig. Is er iemand die zegt van, ik ben toevallig zo'n ondersteuner. Ik ben steunfractielid. Ik ik geef adviezen aan het raadslid van mijn partij. Niemand? Ja? De eerste vraag. Want er wordt gevraagd of het... Er wordt gevraagd van of het ook ondersteuning bij nodig is. Volgens mij moeten we dan eerst kijken naar welke criteria er eigenlijk zou moeten of kunnen leren onder een goed gemeenteraadslid. En als je dat zo is, en ik denk dat jullie onder andere beleid moeten uitvoeren en ook de controle erop en de keuzes die daar gemaakt worden. Als dat niet zou kunnen in de tijdsbestek wat je hebt, en dat kun je alleen maar volgens mij zelf bepalen of dat wel of niet zo is, maar dan zou dat wel gemonitord moeten worden. En op basis daarvan zouden we dan een discussie kunnen gaan voeren. Dus ik mis eigenlijk, dat is een stelling die ik teruggeef, maar eigenlijk is het ook een vraag, welke criteria hangen we er dan onder?
Geef ik terug aan jou, René, voor de raadsleden. Nou, dat zijn per vast natuurlijk zaken die ik onder water komen kennen op het moment dat er hoe debatteerd wordt. Nou, de meesten die je binnen of de livestream op omroeplive.nl volg je, die zorgen de kandidaten kleersteen en ik 2 debatleiders, dus je wordt stevig even ompakt. Ik hoop dat je daar kleer voor binnen man, want het ben nou 4 man. Ik wil graag vernemen wat de vragen binnen die daarop afgevoerd worden. Jan de Vries. Hein Kuiken, klopt het dat een rietslid zijn werk net goed waar kan zonder professionele stiepen? Ja. En wat voor stiepen maakt erbij? Nou ja, ik denk dat het als landelijke partij is nog verschil met lokale partijen. Hè? Landelijke partijen hebben vaak nog een heel partijbureau achter hun staan, waar ook professionals in zitten die op tal van terreinen ook lokale afdelingen ondersteunen. Nou, dat voordeel genieten wij. Maar ik denk zeker dat het voor lokale partijen enorm lastig is om dat soort lastige thema's die we nu op het bordje krijgen geworpen, om die tot een goed einde te brengen. Zou je zelf je werk goed waar kennen zonder die professionele landelijke ondersteuning van jouw partijbureau? Dat zou vast nog wel kunnen, maar dat zou moeilijker zijn. En de weg tot die informatie zou ook moeilijker zijn. Ja, wat het misschien wel beter kennen is Jouke Douwe de Vries. In 2013 van het CDA in de Rie van Dongerendeel. Daarna een tweemanskip van de Galien. Ja. En ook Dongerendeel Sociaal. Ja, Tegerma Green Links. Tegerma Green Links. Je bent van een landelijke partij naar een lokale partij oerstapt. Ja, als je die stelling naar zie, denk je dan ik van het is weer, we hebben te min kunde achter u staan? Nou, ik denk wel dat het wel wat uitreun is als je zorgt van wat er onder landelijke stiepen komt. Want dat heb ik wel eens mist. We hebben wel een wetenschappelijk instituut hier, het CDA. Daar heb ik graag een broek van maken. Daar ben ik een soort bij West. Maar daar waar ik maar net elke niet een broek van maken. Dus om nou te zeggen van, goh jongens, we moeten dat absoluut ha. Ik denk dat het echt oors kan. Ik denk net dat je zonder stiepen kennen. En ik denk ook dat je goed luisteren moet naar wat er in de gemeenschap gebeurt. En wij hebben gelijk hier bij fractiegeerkomsten. Waar alle keer een man of 8 zitten vergadering. Die zitten maar 12 in de Rie zitten. Maar hij is type vanuit de gemeenschap, vanuit de meesken. Dat is zelf belangrijk, want dan weet je wat er speelt. En het ambtelijk apparaat is ook in Dongerendeel hebben dat zo regelen. Dat daar altijd te landen kennen. En die stipjes is ook een heel soort. Dus wat dat onbelangrijk is, dit is wel professionele stiepen. Maar omdat ze zeggen van dat moet van het landelijk komen. Maar je vindt wel dat je functioneren kennen. Ik al hij net een soort kunde weet je op waarom vallen kennen. Dat kan je zelf goed doen? In die zin, ik denk dat het als lokaal politicus vooral belangrijk is om te luisteren naar wat er in de gemeenschap leeft. En die stiepen die wil ik heel graag en die ook nooit missen wil. Ja, zeker Marinus, je bent van Oosterlands Belang. Ja, je staat er helemaal alleen voor bij het ziekje van informatie over gemeentebegrottingen, bestemmingsplan. Ja. Ken dat? Ja, natuurlijk. Ken het was. Je maakt het net moeilijker met je dat is. Elke keer die in de Rie zit, maar in ieder geval bekeken waren wordt zo door verstaan, wat mij betreft zelf boeren verstaan. Net altijd ingewikkeld waren. Maar verder, je hebt wel stiepen, je hebt wel kennis nodig, die mij vooral wel vergarden. Nou, ik kom niet op te loon. Wij krijgen daar voorlichting bij de roes, terug aan te naden. Dat hou ik zelf zo vregen. Als gemeenteraadsleden. Maar ik ga je mij 12 ambtenaren bellen. En dan mag ik even weten hoe het zaken in elkaar zitten. Hoe doe je hem dat, waarom doe je hem dat zo? Nou, kleren. En dan krijg ik een kleer antwoord op. Ja, en dus op die manier heb ik mijn kennis binnen. En wat mijn buurman zei, en dat is het mooie van lokale partijen. En dat doen wij al 40 jaar. Wij helpen het vooral uit de gemeenschap bij. Want het gaat net zozeer altijd om de regeltjes die betocht worden. Maar het gaat vooral om de problematiek die het opdoekje komt. Naar al die regeltjes betocht worden. En dan is het om hoe snel gaat het daarmee om. Hoe oplossingen er ook bij bezig. Nou, en hoe landvriendelijk zijn het dus in het burgergebied. Ja. Maar daar komt het op wel. Maar informatie van de ambtenaren, dat zijn ambtenaren die werken onder BMW. Daar moet je maar hier toch een voestje oermaatje kennen soms. En de kritische zijn. Ho. We kennen via de Riesgrafie alleen het get buiten in de praktijk. Dat zijn we keer rechtstreeks. Maar via de Riesgrafie kunnen we alle informatie, dezelfde informatie ophellen. Waarom net? En daarnaast, ik bedoel, de wereld houdt op bij de gemeente. Daarnaast is toch de hele wereld in om kennis op te halen. Soms naar congressen en kennen ook net een soort zonde van de tijd, vind ik zelf. Maar dan kun je het wel lezen, maar een soort tijd die steken. Zijn nou de trein deze transitie die er bij zou komen. Dat krijgen we straks wel. Ja, dat komt straks wel, maar geef me even om. Dan mag net wachten tot het bij die is. Dat het goed is, dan haast het hele verhaal volgen en best op de hoogte. Ja. Sietse Brouwer, CDA, die houdt deal. Dat is eigenlijk signaal van de verjonging in het CDA. Hè? Want overal binnen een soort jonge meisjes die ter komen. In hoeverre kennen we zien dat het CDA Jim stiepet? Wat ondersteunt hij daar als beginnend raadslid?
Maar ik vond het wel aardig die vraag die niet gezegd aan het publiek stelt werd. Van ben ik mensen niet als fractieondersteuner werken hebben. Nou, ik had het zelfs 8 jaar met een soort willen dienen. En ik heb het idee dat het door de fractieleden die ik toestiepen heb, ik wel bot waardeerd werd. Want zij moesten toch bepaalde informatie hebben die ze zelf net altijd niet verhieren. Ik kom je daarvoor inzetten. En dan nog even, graag wil ik even rondkomen op de landelijke partij. De Vries jouwt on dat er eigenlijk weinig informatie kregen had van het CDA. Nou, ik had altijd zo ervaren van als je zelf wat willen en als je er echt informatie over krijgen willen, maar je er zelf achterom gaan. Dus dat heeft de Vries de men die in? Nou ja, wij als afdeling doen dat dus wel heel bot. Als we ergens mee zitten, dan geven we er echt heen en dan vregen we ernaar. Als praktijkvoorbeeld wil ik Jan bijvoorbeeld dat het nou decentralisatie komen aan is op, maar het gaat even om het volgende. U is Tweede Kamerlid Mona Keizer, die weet een heel soort van zwarg. Nou, wij hebben nou al een heel soort informatie gekregen vanuit het landelijk van hoe gaat het aan met die decentralisaties. En daar kunnen we juist voordeel mee doen en dat missen lokale partijen. Ja, dus in die zin, Joost zegt dat je hem voorst moet hebben. Zeker Marinus. Daar wil ik wel even een antwoord op je aan. Dat graag. Ja, want dat is helemaal net hier. Als wij via Kamerleden Kamervragen stellen willen, dan doen we dat eens kwartaal nog gebeurt. Helemaal geen probleem. Die informatie kunnen wij ook ophellen. Ik denk net zo dat het monopolie van contacten met Den Haag bij de landelijke partijen is. Gelukkig net zelfs. Nee, wij willen graag de lokale partijen helpen. Dat is verder geen punt, want het gaat uiteindelijk om het beste van de gemeente. Het gaat net via het CDA. Nee, PvdA maar ja. Janke de Oude Vries. Want op mezelf een wetenschappelijk instituut hebben en mensen opleiden om rietslid te wijzen. Dat is één. Die ondervinding mag je toch zelfs opdoen. Maar ik heb wel ervaren dat het landelijk CDA en de Tweede Kamerfractie onbereikbaar wie. Ik wil als voorbeeld nemen, want ik lees er even een voorbeeld daarnaast. De hele discussie over de Sionsberg. Er zijn echt een heel soort mails van u richting Den Haag gegaan van jongens, stipje u hierin. Zorg je dat die marktwerking in de zware dat hebben om die inbeurt. En er is nooit een reactie komen. Dus zelfs als je dan lid bent van die partij, dan krijg je een reactie. Nou, dat vond ik wel heel... Ken dat ik een handicap wijze kijken dat je lid bent van de landelijke partij en dat je dan onjongen wordt op wat die landelijke partij doet? Ja, zeker. Dat is zeker op dit moment speelt dat natuurlijk ook. Hè. Dat je veel discussies uiteindelijk toch uitmonden in een discussie over Haagse politiek. Hè. Daar waar je het over je eigen omgeving wil hebben. Dus dat kan ook een nadeel wezen. En dat speelt op dit moment zeker. Maar ik vind ook niet dat je daar te veel over moet zeuren. Ik vind ook dat je moet doorpakken. Ik weet als Partij van de Arbeid lid dat we in 2006 voeren wij ook mee op een golf die Wouter Bos veroorzaakte. Toen hebben we heel veel zetels binnengehaald op het landelijk beleid. Nu is dat even minder. Nou, dat is een reden om extra hard te gaan knokken in de gemeente om te laten zien waar je voor staat en een goed resultaat neer te zetten. Jouke de Oude Vries, wat is het belangrijkste kenmerk van een goed rietslid? Waar blijkt dat uit? Nou, ik zei correct al, ik denk dat je eer en eer hebt wat er in de Mierskip blibbert. Ik denk dat je daar altijd een sim had. En ik denk dat dat het grootste punt is. Ik wil nog wel één ding zeggen. Ik verneem wel, en dat we hebben de inleiding van de stelling, dat het voor mij, ik ben audience-leader wat Bogeman in Snits. Ik ben niet dan in Dokkum, dus dan ken je direct heel lang dat ik onderwijs ben thuis. Maar dan hast je al een fikse job te doen. En het valt net daar om dat er even bij te doen. En ik verneem dat ook om mij heen, dat er mensen jekje en echt hele goede rietsleiden. En dat is ook in een donkere deel daar de periode debat. Dus het is echt wel een punt. Ziet ze brouwen, misschien een ander deel nog erop. Klopt het heel en al wat de Vries zei. Het is een drokke baan, begreep ik van oren de lijst. Maar toen wij begonnen met de list op te stellen van het CDA en Jouteren deal, toen bleek ik dat een heel soort mensen zien zijn van... Ja, maar wij hadden ze druk, hè. Wij hadden dit ernaast. We zijn actief in het kerken en actief in de sportvereniging en actief in het korps. En toen zijn wij in die mensen, dan ben je juist degene die we hadden. Want wij zien je mensen niet met de voeten in de samenleving staan en zich direct voor inzetten willen. En juist die mensen die hun voelsprieten oeral in de samenleving hebben, die willen we als CDA graag gaan. En dat blijkt uit die list. Soort mensen die het feeling hebben, om het samen te zeggen, met de maatschappij in Stiens. En de sportverenigingen en het kerken die hebben haast een verlet van bestuursleden, begreep ik. Nee, deze mensen wat ik nou zo mooi vind. Zeker Marinus eerst, dan even naar kijken. Ik moest er tussendoor knallen, dan ook even leggen. Wat ik nou zo mooi vind, mijn buurman die vertelt nou, uw partij bezit 44 jaar, uit mensen uit de samenleving, door 44 jaar.
Iedereen ziet dat lokaal nog succesvol binnen. En dan zie je de landelijke partijen die gaan in een vijver, een visje in een vijver van vrijwilligers en mensen die niet actief binnen. Ik ben er hartstikke blij mee trouwens. Het is een vooruitgang. Het CDA en de Varenus bestaan al 120 hier zelfs. Hey, ik ga het even over de manier hoe het mensen vindt. Net hoe lang we bestaan. Heel kwart nog even Hein Kuiken. Als landelijke partij moet je ook gewoon mensen uit je eigen gemeente aanspreken. En die moeten ook, als die vrijwilliger kunnen worden, dan worden ze dat. En dat is geen verschil met lokale partijen. Dus ja, dat je hetzelfde vijver vist is logisch. Maar ik vind dat wat net gezegd werd van mensen die het heel druk hebben en die met de voeten in de samenleving staan, dat is allemaal een hartstikke mooi verhaal. Maar feit is wel dat de interesse onder de burgers wel terugneemt. Het aantal leden van politieke partijen neemt terug. Iedereen heeft het druk. Ja, dat is gewoon een maatschappelijke trend. En dat mensen interesseren zich vaak ook minder voor hun omgeving. Maar neem je hem dat je hem zelf weer kweert hoor? Ja, ik vind daar ligt wel een hele grote taak voor de lokale politiek. Ook provinciaal en landelijk trouwens. Maar daar ligt wel een grote taak om mensen weer te activeren. Om mensen te laten zien dat het wel degelijk uitmaakt op welke partij je stemt. En dat het wel degelijk uitmaakt waar je gemeente mee bezig is in dit geval dan. Maar mag ik daar een vraag stellen? Want ik had het ook met mijn te maken als Partij van de Arbeid dat het landelijk wel op de staat net zo lekker gaat. Dat je met de dreig gaat om mensen te vinden? Nou, ja, ik weet het niet. We hebben niet minder mensen als in 2006. Okay. Maar, dus nee, dat zie ik op dit moment niet. Het zou zo kunnen wezen dat in andere gemeentes wel het geval is. Maar... Ik heb er zelfs extra wijze. Want ik ben bij Kuiken in wat je zei, want het is lastig om mensen te vinden. Het kan inderdaad ook een beetje komen door het wat stoffige imago wat er wel eens wat heerst over de gemeente Riet. En daarom hebben ze in jouw deel gezegd, van het is tijd dat er wat vernijing en verjonging komt in de partij. En op die manier kun je echt zien laten dat je als partij net achterbouwen en net rietsleden hebben die tot 12 of 20 hier zitten. Maar op een gegeven moment ook meestal met nieuwe ideeën komen laten. Ja, Brouwer, je bent zelf een aspirant rietslid, je bent nog jong. In welke opzicht vind je de gemeente Riet dan stoffig? Nou, ik hoor jou die zelf praten mij. Er zit een man in de gemeente Riet, die zit er haast 40 hier. En die man had vast in het verleden hele goede ideeën gewoon. Maar op een gegeven moment is jouw ideeënkoker wel wat leeg. En dan maak je plakje af van mensen die weer nieuwe ideeën hebben. En daar wil ik graag op inspringen. Dan moeten wij nooit denken waar het is. Als die man dan gewoon gekozen... als die man gewoon gekozen is door zijn kiezers, dan is er toch niks aan de hand. Nee, blijkbaar voldoet die man nog aan datgene wat zijn kiezers van hem vragen. Had de kozen werd in de plak. Ik sluit hier bij dit blok wat Jim onbelangrijk. Want dan ben ik meestal in de zaal die wil zo graag ga je bij bemoeien. Ik had al wat gezichten en handen jongen. Patrick van het haar collega van het Dijblad aan die de eer om hier en daar nog wat reacties te doen. Ik heb iemand die zit al 5 minuten te zwaaien, dus ik durf hem bijna niet meer te negeren. Wilt u zich eerst even voorstellen? Ja, mijn naam is Romke Postma. Ik ben fractievoorzitter en listloeker van Dantebeeld 82. En ik ga ook wel even nog vragen aan de panelleden. Want is het net zo dat juist de lokale partijen een volle grotere bron van informatie hebben, omdat de lokale partijleden eigenlijk lid binnen van D66, van het CDA, landelijk of van de Partij van de Arbeid, van de ChristenUnie. Dus die lokale partijen die hebben natuurlijk een gigantisch voordeel ten opzichte van de starre vastgeroeste landelijke Partij van de Arbeid en CDA-partijen. Ben je hem dat ik mij minjes? Dat besouwt ik nog correct te vertellen. Wij zitten er net al vers voor huis eigen lijn, ik Den Haag. Krijgelijk goed. We zitten net vast aan één partij, we zitten net vast aan één Kamerlid wat nooit antwoordt. Ik had laatst naar het uitproberen, toen had ik 1 vraag, nee 3 vragen met 3 Kamerleden alleen. Ze hebben alle 3 antwoorden beloofd en wie maar 1 niet echt trots naar de Kamervragen gesteld had en mij de informatie aan had. Dus het klopt het wel, dat, ik weet niet waar ik zei, wie van het CDA stond, komt er heel moeilijk los. Die informatie, dat snap ik. Kamerleden ben ik gewoon mensen, sommigen horen hun aan het woord en horen net. Nou, ik weet welk dat vinden, maar het zo makkelijk is. En dat klopt bij ons, als de opstraat belangrijk is, dat gaat van GroenLinks tot en met VVD. Dus dat betekent ik dat al die lijntjes hier bestaan. Ja. Hein Kuiken, ook graag een korte reactie. Ja, ik weet niet, als je een lokale partij hebt waar allemaal mensen in zitten die bij verschillende partijen in zitten, dan lijkt het me nogal moeilijk om al die kikkers in de kruiwagen te houden, lijkt mij. Maar los daarvan herken ik me niet in dat beeld. Ik vind dat wij als Partij van de Arbeid-fractie die informatie ook moeten, of die altijd kunnen verkrijgen. En anders dan misschien bij het CDA heb ik daar ondervind ik geen enkel obstakel. Dan kunnen we alles is er wat oneenigheid over, begrijp ik hier, tussen de ex-CDA en de CDA? Nou ja, wij kunnen inderdaad alle mensen toegang tot de informatie van het CDA, want dat is natuurlijk wat u betreft wel waardevol. En er waren niet gesproken over wat voor kwaliteiten zo'n rietslid nou eigenlijk hebben. Ja. En ik zou daar wel, dat is een van de vragen van jullie ook, hè? En ik zou er wel graag even een antwoord op jou willen. Ik denk dat het belangrijk is dat als je kozen binnen als rietslid en ik nog namens een bepaalde partij, dat je daar een sterk vermijdt en die
ja, de periode dat je kozen binnen uitzit. Want dat is namelijk betrouwbare politiek. Als je voor een partij kozen binnen, dan meid je die periode al. Omdat de meesten verwachten dat je het echt bij die partij aanmeet. En daarna uiteraard kun je op zoek naar een nieuwe partij. Maar dat is echt een kwestie van betrouwbare politiek. Dus als je ook wat zeggen of beloven, dan moet je daar verstaan. Jouke Douwe de Vries als laatste om te reageren op deze stelling. Ja, ik ga vannaam, want ik heb in 2010 aan het ontwerpen geweest voor het CDA. En nu in 2013 en 14 voor Dongere Deel Sociaal. Dat het voor u makkelijker wie om mensen te komen. Wij stien nergens voor, natuurlijk maken we hebben verstien. En het wie eenvoudiger voor mensen om daar mooi op te stappen. Dus, en ik denk dat we een hele mooie ploeg hebben. Tevreden met de beantwoording? Ja, Maurice. Dat is nog eens een keer kort en krachtig. René. Want wij pikken de trieën weer even op. En van mensen die er correct bij kwamen binnen bij de uitsturing. We zijn aan bij een speciaal verkiezingsprogramma rond 8 uur live op radio bij Omroep Friesland. Maar ik te volgen mijn beeld op omroeplive.nl. We debatteren over de kwaliteit van de rietsleden met Sikke Marines van Opsterlands Belang, Hein Kuiken van de Partij van de Arbeid in Haas, Sietse Brouwer van het CDA in Ljouwertradiel en Jouke Douwe de Vries van Dongeredeel Sociaal. Nou, we zoomen nou maar eens benamen in op de decentralisatie. De term is al een paar keer vallen. Of wel het oerheveljen van riekstaken naar de gemeenten. Maar dan moet wel even weten, waar gaat het door? De stelling. Vanaf 2015 zal er veel veranderen op het gebied van zorg, werk en jeugdzorg. Door de decentralisatie van de WMO, de jeugdzorg en de participatiewet worden gemeenten grotendeels verantwoordelijk voor deze taken. Gemeenten krijgen de mogelijkheid om zelf te bepalen hoe ze deze taken willen regelen. Maar de decentralisaties gaan wel gepaard met een behoorlijke bezuiniging. Het budget wat de Rijksoverheid aan de gemeente gaat geven voor deze taken zal niet genoeg zijn om de zorg te behouden zoals deze nu is. Er zullen dus veel keuzes moeten worden gemaakt. Maar hebben raadsleden ook de tijd en de kennis om die keuzes goed te kunnen maken? Daarom is de stelling, het gemeentelijk takenpakket wordt te ingewikkeld. Die stelling waar introduceert toch Bert-Jan Butijn. Hij is ik van het studiegenootschap Trias Politica. En ik zit even te zeggen, ja, daar zit mijn collega Andries Bakker, die het fotoseel even inkent, mij een vraag naar een eerste reactie hierop. Ja, let ik even zien naar de seel. Waar wil je erop reageren? Dus het gemeentelijke takenpakket wordt te ingewikkeld. Daar moet wat voor gebeuren. Wie kent er wat op zitten? Want ooit ging ik naar Jan Waterlander, vroeger Jeppereert Littensradiel, nou 50 plus. Wat vind je van deze stelling? Nou, eigenlijk vind ik het een onzin, want mensen gaan er wel meer in geworden. En dat de taken ingewikkelder worden, dat betekent dat de ambtenaren drukker hebben, het college drukker heeft. Maar voor raadsleden is het gewoon wichtig dat ze een mening hebben over zaken. En dat ze wel de nodige informatie hebben, maar dat ze een standpunt innemen kennen en daarmee aan de slag kunnen. Dus dat er meer bij de gemeenten te landen komt, dat vind ik eigenlijk helemaal net slim. Want gemeenten zijn gewoon vierwaardig het belangrijkste in het politieke bestel. Dat bestandpunt moet ze wel baseren kennen op kennis. En daar ontbeert het misschien aan. Ja, nee, maar er is kijk ook aan. Je kent een hele hoop kennis, kan je verzamelen op het ogenblik. En via internet is dat heel makkelijk. En je hoeft de krant maar te lezen. Nee, je hoeft maar wat kritisch zijn is. Als je bij de foto in de klaai staan, dan weet je wat er leeft. En vooral in de gemeente, dat is gewoon heel belangrijk. Je weet wel wat er leeft in je dorp en je weet wel wat er leeft in je gemeente. Dank u wel, Waterlander. Ging ik even achter in de ceel, want ik hier een vinger omheen. Misschien dat je eerst even voorstellen willen. Ja, ik ben Chris Jongema. Ik zit hier namens AZ. En dat is een club voor mensen met psychische kwetsbaarheden. En wij werden al vanaf 2000 stiepen vanuit de WMO, dus vanuit de gemeente. En wij hebben juist wel hele goede ervaringen met kwartelijntjes. Dus wat dat onbelangrijk, rietsleden kan je goed mooi oprabaatje. Ja, en ik denk dat qua kennis, nou ja, wat voor kennis hebben ze bij de zorgverzekeraar? Als je juist naar de misstanden die er binnen in de GGZ, dan gaat het beter zeg maar, bij AZ. En als ze zeggen van ja, dat er elders meer kennis hoe wezen, ja, waar is dat dan? Je bent dus net benauwd dat de gemeente rietsleden te vol op een badje krijgen dat de zorg van mensen die het zwaar nodig hebben minder wordt. Nee, ik denk dat het volle papier een werkelijkheid is in de politiek. En dat hoe dichter het bij de mensen zit, hoe beter het uiteindelijk georganiseerd kan worden. Dank u wel. Maar er moet wel heel veel nog gebeuren, dat wel. Wat dan? Nou, qua gewoon praten met de mensen.
Witte werd meest contact binnen. Dank u wel. Nou, misschien een mooie omzet om hierover verder te debatteren. René. Ja, nog even waarom. Nee, de stelling die is dus: het gemeentelijk takenpakket wordt te ingewikkeld. Kleersteen, Sikke Marines, Hein Kuiken, Sietse Brouwer en Jouke Douwe de Vries. De kandidaat-rietlezen die hem niet ik al jet haar no steen daarbij. Adriaan de Vries van de Ljouwte Kronte en Patrick van het Haar van de Dijblad om deze meesken te bevredigen. Ja, en dan stel ik me even voor dat we op de gebruikelijke verkiezingsmarkt staan. Jullie staan allemaal keurig in jullie eigen kraampje. En dan komt er iemand langs en die zegt: wat gaan jullie doen met de AWBZ? Wat gaan jullie doen met de participatiewet? Wat willen jullie met de jeugdzorg? En om dat kort te beantwoorden, Hein Kuiken, voor jou de aftrap. Ik zal een poging doen. Nou ja, de zorgkosten in Nederland die stijgen enorm. Dus om dat systeem houdbaar te maken zullen we echt wat moeten doen. Zullen we op een andere manier moeten organiseren. Daar zijn deze decentralisaties nu voor nodig. Ja, nee, maar dat is wat het is. Maar wat wil de Partij van de Arbeid in Harlingen? Wat gaat hij doen voor degene die nu nog gewoon de voorziening krijgt die hij heeft? Nou, bij veel van die regelingen is het zo dat die mensen vallen in het overgangsrecht. En dat die dus recht houden op de voorzieningen die ze nu ook al hebben. Maar wat we natuurlijk in de toekomst willen is de zaken dichter op de mensen organiseren. Daarom pakt het ook als gemeente op. We willen het efficiënter organiseren. En als het aan de Partij van de Arbeid ligt, denk ik dat we de macht, de regie over de zorg weer terug moeten geven aan de patiënten en de professionals. En die moet wegkomen bij de markt en bij de managers. En daar hebben we als gemeente nu alle kans toe. Hoe toch dongeren deel sociaal dat Jouke Douwe de Vries? Ik zat heel kwad beantwoordje, maar kwatter dan mijn boordman. Want wij vinden dat de zwaar dicht bij de meesten georganiseerde blijven moet. Net alleen in een stad als Dokkum, maar ook op de dwarpen. En kwartier kan ik het altijd net zeggen. En dat betekent dus dat je het op een orde wie organiseert moet. En dan kom ik wel in het verhaal van Hein Kuiken. En daar zullen we hele mooie voorbeelden van in Dongerendeel dat het erkent. Ik mooi een beetje minder centen. De vraag is altijd mooi zo'n grote kwarting op het budget, want ze denken wel 24%. Als dat kan, en dat mag weer zien de komende tijd. En daar moet het wel zwaar gaan worden. Zeker Marines? Nou, zo. In Oosterland, dat zullen je allemaal wel weten, maar bij een hulpschap dwaande bij de kanteling van de WMO. Dus dat betekent mensen in eigen kracht. We hebben hier een pilotgemeente, dus ik denk dat we een stappen vooruit binnen een gemeente dat goed is. Dat betekent mensen in eigen kracht zetten, maatwerklevering. Dus vroeger hier stond je op een scootmobiel, dat buurt net meer zo. Maar je had voor je op vervier Nijwest om heen was. En dan wordt het op een praktische manier oplost. Zo goed mogelijk, daar ben ik eerlijk in, maar ik zo goed mogelijk. En dan denk je van tevoren, goh, dat gaat al je problemen opleveren. Nou, we hebben bijna geen klachten gehad. We doen hier een tevredenheidsonderzoek, dat gaat perfect. Nou, en dus, en als dan weet dat die drie zaken die we gelijk beneden als integreren kist, integraal meisjekist. Dus één ambtenaar op het hele verhaal om samen even te zitten. Huisbezoeken doen we gewoon. We doen wij gewoon zoals vroeger. En we lossen de problemen bij de mensen op. Of de mensen die lossen mijn huis op huisbezitten wordt. Daar zit ik net in. Waar ik wel in zit, en dat zijn mijn buurman en ik, die hier toe 24%. Nou, thuiszwaar, dat houdt door 40% kwarting. Ik vind dit, wij redden ermee, zitten we net in. Dat ben wel goede moed. Maar we werden wel alle machtig kwaad. Want men in Den Haag zelf met koer, dat smieten ze nou naar de gemeente. Sietse Brouwer, wat is je verhaal hierbij? Ik wil eerst wel even een hekje op. Wat is je verhaal? Oké, wat zullen je hem doen? Als er zo'n INB komt, een persoon die het nou gebruik maakt voor zorg, dan zou ik zeggen van als bij die decentralisaties, dan krijgen we één pot geld en dan hebben we dat als gemeente die het zelf verdelen. Dan zou ik ze in diegene zeggen van wat ben mijn bereikbaarheid als gemeenteraadslid. Dan kun je ervan op aan dat het geld wat we krijgen van het RIEK, dat we dat ook 100% inzetten voor de zorg en niks anders. Dat klopt. Ja. Krijg je hem wel wat te vertellen over die decentralisaties, Jouke Douwe de Vries? Want het RIEK smiet een taak over de schutting. Het RIEK verbindt er ook nog een heel soort regels aan. Wat voor vrijheid hij hem nog om daar überhaupt iets mee te doen? Ik denk dat dat de hele grote vraag is. En ik denk dat dat in gemeente een lange duurtijd is. Ik heb vanmiddag nog bij het Bolwerk geweest in Dokkum, de Wolwijzerstichting. En die zei ook van ja, wij zijn maar een heel proces dwaande, maar bij de gemeente. En ik zei zelfs, we hebben net gekeken hoe het uitpakt per 1 januari 2015. Dus, en het komt er wel om. En daar maar wij nog wat van vinden en daar maar wij er ook wat van zeggen. Ik denk dat we dit heel goed in de gaten houden moeten. En ik ben wel benauwd dat het heel anders uitpakt als dat wij denken. Ik denk dat we gelijk even noemen, want de participatie samenleving waar ik even neemt. Er wordt een heel groot beroep dingen ook op vrijwilligers.
En wat u dwaand houdt is van binnen die vrijwilligersdraasnek. Als het onderdeel van de ouderen in een gemeente aanneemt, en want de mensen wat werkt dan aanneemt, want er is zo'n grote beslag die worden op die mensen, binnen raast wel vrijwilligers. Je snel wel dat een heel soort 70-plussers zwaar van 80 en 90-plussers. Als je hem straks kiezen met de heenkijken tussen hulp voor een jongere met psychische problemen en hulp voor een jongere die eigenlijk naar de reclassering moet. Wat is de keus? Ja, zo werkt het niet in gemeenteland natuurlijk. Het werkt wel zo, want er wordt 6,9 miljard bezuinigd. En op een gegeven moment zul je keuzes moeten maken. Dat ben ik zeker met je eens. Maar om nou te zeggen, kies ik voor de lammen of kies ik voor de blinden? In dat soort keuzes gaan we niet mee. Ik vind dat we alles op alles moeten zetten om juist beide doelgroepen te helpen. Sikke Marine zei het al, bij u krijgen ze net meer een scootmobiel. Dus wat is het verschil? Nou, maar dat vind ik wel een zinnige opmerking. Vaak zie je dat ze die net krijgen, als dat de oplossing is, dan krijgen ze wel. Maar ze krijgen net automatisch. Vaak zie je dat mensen nu aanspraak maken op rechten. En dat doet er straks niet toe. En dat is ook een goede zaak. Je moet kijken naar wat heeft iemand nodig om zelf zo goed mogelijk door het leven heen te gaan. En dan moet je ondersteunen. Je moet niet meer denken in bepaalde rechten die zorgvragers hebben als het ware. Als het gaat om bijvoorbeeld de jeugdzorg, dan is Harlingen is een vrij kleine gemeente. Daar lopen jongeren rond met problemen. Er zijn kinderen die hulp nodig hebben. Het budget wordt beperkt. Er wordt bezuinigd. Alle hulp die nu gegeven wordt, kan niet meer gegeven worden. Nou, dat ben ik niet met je eens. Dat is nog maar zeker de vraag. Want hoe kan het dan wel met zo'n bezuiniging? Wat je nu ziet is dat bij zo'n kind wat problemen heeft, dat er tal van hulpverleners over de vloer komen. En daar moeten we een eind aan maken. Je moet nu uitgaan van het principe 1 plan, 1 gezin, 1 budget. En ja, wat mij betreft kun je daar dus ook heel veel besparingen en verbeteringen in aanbrengen. Dus ik zie dat wel zitten. In Harlingen gaan we met een wijkteam, met een stadsteam gaan we aan de slag. Dat zijn een aantal generalisten die de kennis hebben. Die zijn overal in de stad aanwezig. En op het moment dat die moeten bijschakelen, omdat ze zelf de kennis niet in huis hebben, dan weten ze waar ze de specialistische zorg moeten halen. En dat is belangrijk. Er is nog heel het is net zo dat de gemeente voor alle helderheid alles zelf doen. Dat betekent dat ze houden er nog maar net zo. Voor een aantal zaken kun je beter gewoon helemaal net zelf alleen nog dwaan willen. Dat kun je beter provinciaal regelen. Doe ik. Om provinciaal samenwerken. Geerwerk voor man. Hij gaat nog even jeugdzorg. Een aantal zaken is in uw geval dan beter met een aantal gemeenten maar met de beide stelling werven. Doe ik. En een aantal zaken die dus gewoon tegen bij huis. Die kun je beter thuis regelen. Nou, en zo zet je dat op. Juist de jeugdzorg is denk ik een van de onderdelen van waar ik het meeste nood door heb. Ik vanuit mijn ondervinding als vanuit het onderwijs. Ik denk van nou, daar zitten heel veel professionals op. Als daar bezuinigd wordt, dat wordt heel dreig. En ik heb wel gezegd van ja, in je gezin en in je man erop en in je budget. Nou, ik ga een heel soort mensen eromheen jongen en dan redden ze het nog net op. Dus ik ben heel benauwd dat dat niet goed komt. Ik kom bij mensen thuis die hebben 8 of 9 hulpverleners over de vloer. En iedereen pakt een stukje van de cake, pakken ze op, of een stukje van de taart gaan ze aanpakken. Dat is toch van de zotte. Ze moeten toch 1 contactpunt hebben, 1 iemand die de belangen behartigt. Kortom, ze verdwalen in het bos van de jeugdhulp. Kortom, er komt in Friesland een gigantische sanering van hulpverleners aan. Sietse Brouwer? Nou ja, dat waar ik net te zeggen, dat is nog net helemaal te hoerseren, omdat die wet net al in lang niet klaar binnen. Maar ik denk wel dat het belangrijk is, want je wil krijgt een paar doelgroepen betitelen. In jouw deel wil heel graag opkomen ik van de oudere mensen. Ik ben zelf jij nog net uit die categorie, maar ik wil me juist wel inzetten van die groep. Dankjewel. Want ja, zeker voor jou. Regeren is vooruitzien. Ik hier nog wel iets ouder, je hebt zo bij jou nog net. En juist echt voor die groep in te zetten, want juist in de krimpgebieden, in de plakken boeten de grote steden, daar komen hoe langer hoe meer ouderen te ween. En het is denk ik een kracht dat we juist daarop inzetten. En dan om jouw vraag daarmee te beantwoorden, als we inzetten op zorg van de ouderen, creëren we daar in feite ook meer werkgelegenheid mee in die krimpregio's. En zo zorgt het eigenlijk, door deze wetjouwing, zorgen wij ervoor dat de krimp een beetje zinniger wordt en dat we echt helpje kunnen waar het nodig is. Hoe zorgen we daarvoor dat dat minder geld gaat? Want dat had ik daar net zeggen. Nee, er wordt inderdaad wel wat bezuinigd op het budget. En in die zin ben ik het met Kuiken eens dat er zei van we moeten zien waar we nou met die verschillende hulpzorgmedewerkers met minder tak in. En boven dat denk ik dat een hele slachte meidje is met de participatiewet, waarin mensen die het nou een beetje kennen, maar nog wat onder de zijkant van de samenleving staan, toch dat beetje wat ze kennen, inzetten kunnen om te werken.
En daar kunnen we aardig op bezuinigen. En dat geldt ik voor de woorden, want ik kap je hem nou al, of beter zijn, ik zet even een punt achter deze discussie van Jim, want dan ben ik meestal in de zeel die tegen Griff wat oer op te merken ha. Scott ik Samarien, Andries Bakker. Dat denk ik haast, René. En het giet vanzelf weer ombrengen toen de stelling, het gemeentelijke takenpakket wordt te ingewikkeld. En dan vooral op dit moment van de zorg. Laat ik eerst even waarom gaan naar de gast die ik als laatste hier ben je naar deze discussie nog lieke fleurig of nee? Ja, volgens mij begrijpen ze wel wat een beetje de bedoeling is. Ja, nou moet het nog gebeuren. Ja. Binnen fleur, nou dat vind ik wel heel wat. Want voor hetzelfde je al denken, nou dit jaar weet ik het al net. Maar regie onder patiënten, jij dan, het moet alles georganiseerd worden. En Sietse Brouwer zei zelfs ik nog, dat kan ik dan werkelijk leeg niet opsmieten. Waar wilde wat op sissen? Anne van Diek, de ren ik er eerst even in. We kennen hem als vakbondsbestuurder van Diek. Ja, op dit moment worden mensen inzet, zogenaamd vrijwillig, zonder leen op banen die eigenlijk betellen worden moeten. Dat vindt oeral plaats. Wat is daar dan de reactie op? Want die mensen die in sociale werkplaatsen werken, die worden eruit gezet. En in hun plakken komen mensen die werkleers binnen. Dat is iets wat de gemeente nu al besturen kan. En wat is daarop de reactie? Nou, dus ik daar nog even een vraag hoe stellen van Diek. Een soort verdringing is dat eigenlijk, hè? Wat er dan plak vindt. En hoe denkt de gemeente daarover? Waarvan de fjouwer heren kijkt daar wat toe sizzelen? Zeker Marinus even. Misschien wel even de bestingen, dan kunnen we elke keer kan je ook zien. Marinus hier heel wat oorzien rollen. Maar je hebt gelijk. Op alle meet treedt nou zin weer een verdringing op. Mensen die zaken om nog doen. Mensen die bij een subsidiebaan ergens te laten komen, gaat er een regulier niet in uit. Dus dat is een probleem wat nog net tackle is. Heeft nou mensen al een tackle in matten. Ik ga er geen pasclear antwoord op. Ik wil heel graag dat iedereen mij doet. Maar het besluit ik tegelijk dat mensen die de reguliere baan hebben, die kwijtreizen. Nou wil ik wel even heel wat oorzetten, want we hadden een discussie. Krijg net goed aanmaken, wie oervolken in de gaten hier. Dat hier is om, Marinus eigenlijk. Ja, vooruit nog heel even. Ik snap dat het hier om is, maar dat het om die decentralisatie gaat het er vooral om dat ze volle naar de voorkant gaan. Hier zit een oud wethouder van u die al heel lang dwarpsonderzoeken die had. En die alle problemen van het dwarpen daar terug en de mensen in beeld hier. En dan kun je er volle jaar op inspelen. En dan moet het net zo groot worden. Het probleem is groot is voorbij. Helder, ja. Nee, mooi dat je het zegt, maar we moeten terug, want het tempo is moordend. A te eier. FNP. Ja, ik mis eigenlijk één ding in de hele discussie en voor mij een heel belangrijk ding. Die hele problematiek die er is en die oplost worden moet en dat de gemeente van mij wel aankennen. Maar het probleem blijft op het moment bij de organisaties die bang zijn dat ze hun werk kwijtraken. En die brengen het al naar voren dat het heel slim is voor hun organisatie, maar ze zorgen net naar de cliënt waar meestal om gaat. Ze zorgen naar henzelf. En daar maar eens even nog heen stappen en dan dat grutter zijn. En want er komt wel een oplossing voor. Dat is jouw statement. Ja. Dank u wel. Misschien dat Jouke Douwe de Vries nog 10 seconden, 15 seconden, heel kwart. Want René die zit me al streng aan te zien. Ja, ik denk dat je namelijk zin maakt dat die verdringing net plak vindt. Waar professionele hulp nodig is, die maakt meestal kunnen krijgen. En waar het mooi vrijwilligers kan, dan maak je dat op die wijze wel. En anders komen we er net uit met deelt. Maar ik denk dat je erom denken moet dat die professionele hulp wel binnen wordt door de professionals. Dank u wel. Het mooie is dat er een heel soort meningen en opvattingen binnen ik een heel soort mensen in de zaal die het nog graag reageren willen. Maar er staan inmiddels, en de mensen die het mij sjoggen via omroplive.nl, die kennen dat in beeld. Ik zie bij fjouwer politici kleer achter de microfoons. En dat ben oren dan die je ontnota jet ha. Het ben fjouwer veteraan, zo'n je sissen kennen. En dat sissen we dan met diep respect. Het gaat om Lolke Volkertsma. Hij kwam als 23-jarige van de FNP in de Rier van Warkum. En bleur dat zo'n hier. Daarna het ziental jaren bestuurlijk actief. Vervolgens 8 jaar lid van de Provinciale Staten. En hij gaat nu op vast in tweede periode in de Rier van Dongerendeel. Het is dus zo'n 40 jaar politieke activiteiten bundelen in één persoon. Dan show je hem Hessel Bauma. Hij zit al 24 hier zonder onderbreking in Burgum in de Rier van gemeentelijk belangen extra deel. Is op een nieuwe listloeker en is werkleer voor een periode van 4 jaar. Sjoukje Akkerman dan, al 10 jaren actief voor de Partij van de Arbeid op alle mogelijke plakken en niveaus. Zelfs in de Tweede Kamer, no listjoer in Schmellingelaan. En Ad van der Kolk. Ja, wie dat ik alweer? Jaren al politiek actief op provinciaal en gemeentelijk met. Hij scoorde de vuurde de SP 4 en zit hem nu in Zuidwest-Friesland in voor totaal lokaal. Maar voor zelfs ik nou weer eerste vraag, waar hebben we het eens over? De veteranen.
En deze veteranen die praten dus ik over een stelling en die stelling die wordt introduceerd toch weer een lid van het studiegenootschap van Trias Politica, dat is Mark Dauma. De algemene kwaliteit van raadsleden verschilt. Men ziet veel grijze koppen in de raden, omdat de futters nu eenmaal meer tijd om handen hebben. Brengt dit nu de kwaliteit ten goede? Men heeft ervaring wat de kwaliteit ten goede kan komen. Echter kan men ook vastgeroest zijn in oude opvattingen over besturen. Door meer jongeren in de raad op te nemen, zullen de oude, wijze heren een gezonde tegenhanger hebben in hun visie naar de gemeentelijke politiek. De kwaliteit van nu zou beter kunnen, omdat er simpelweg weinig nieuwe mensen opstaan om deze taak op hun schouders te nemen. De vraag is natuurlijk hoe dit kan. Waar ligt de oorzaak van dit probleem? Aangekomen bij de stelling, plusplakkende raadsleden belemmeren de doorstroming van jong talent. Doe maar even. Plusplakkende raadsleden belemmeren je de terugstroom van jong politiek talent. Nou, daar komt applaus voor. Het is misschien wel aardig om even wat reacties uit de Seelvers te krijgen. Ja, nou de eerste reactie die komt al binnen van het thuispubliek via Twitter. Een mevrouw, Sippie de Boer, die liet dus weten dat het onzin is dat de raadsleden die al 40 hier zitten, hier nieuwe ideeën meer haarzoen. Wie wil erop reageren vanuit de zaal? Mooi, ik vingers sjaan. Hier, Klaas de Boer. Ja, ik wil er wel even op zeggen. Ten eerste is het zo van, ik ben Krekker, staat eigenlijk bij een nieuwe partij. En dan ben je natuurlijk op zoek naar raadsleden. En wat me verbaast, is dat wij natuurlijk heel graag jongeren erin houden willen, maar juist die jongeren zich uiteindelijk net profileren in de politiek. En de vraag is, ja, hoe komt dat nou? Kun je dat ik aantrekkelijk een meisje? En de oudjes, ja, die staan nou uiteindelijk wel voor de taak om dat nog steeds maar de continuïteit te bieden in die politiek erin. En wat verbaast je dan dat in deze partij waar ik nooit in zit, uiteindelijk toch wel de ouderen zich aanmelden? Ja. Nou, hij ook al een hele carrière achter de rug. Vele jaren als wethouder en misschien ook wel raadslid, maar hij ook nog wel ideeën? Ik zit nog broezend vol ideeën en ik ben er nog lang net klaar mee. Dus wat dat betreft dan ben ik nog blij dat ik er onderdeel van uit meidje ken en die ga ik me terug. Ben er nog horen reacties uit de zaal? Sommige mensen zijn al geweest, die sla ik nog eventjes hoor. Wij hebben onderzocht dat in Friesland zo'n 20% van alle raadsleden ouder is als 50. Hoe kan dat nou? Wie wil erop reageren? Ben er nieuwe vingers? Ben er ik vingers? Nee, dan kom ik eerst hier. Ja, nou, ik weet niet hoe dat kan. Ik denk wel dat het een beetje met tijd had een meisje. Maar ik denk wel dat het is dat de houdbaarheid van raadsleden natuurlijk wel enigszins beperkt is. En als je 3 perioden in een raad zitten hast, dan ben je misschien net leeg met ideeën. Want sommige mensen rennen standaard al die uur met ideeën. Maar je zit vol vast in een bepaald patroon. En dan krijg je wel vaak het gevoel van, ja, maar wie had ons altijd nog zo dienen? Dus je weet nou, komen voor jou hier door het versa. En ik denk wel dat dat een hele grote mak is van bestuurders die het eigenlijk al langer als 12 of 16 jaar in de raad zitten. Dan mag je er dan een keer om nadenken om je plakje een keer om een nieuwe frisse meester te gaan en zelf op de achtergrond die ideeën maar te spelen. Maar zo'n ervaring juist net meer en mooiere ideeën opleveren? Nou ja, dat is inderdaad een punt. Dat waar niet gezegd jong, van ik ben het inderdaad wel mee eens. Ik denk dat je een mix aan maakt, van mensen die al een bepaalde ervaring hebben en mensen die hele nieuwe ideeën hebben en weer op een nieuwe manier onder het bestuur onderzoeken. En juist bij het CDA-Jouter-deal hebben we dat denk ik heel aardig van elkaar gekregen. En nou ja, als ik dan zorg bij andere partijen in onze gemeente, ja, dan denk ik dat we het goed van elkaar kregen hebben om zowel kwaliteit in ervaring als meest mijn nieuwe ideeën over bestuur en standpunten. Binnen horen reacties uit de zaal. Hier is een reactie van 50 plus. Nou, die is vast voorspelbaar. Nou, dat weet ik helemaal uit. Maar ik vond het wel heel loffelijk om te zeggen dat er zo'n soort 50-plussers in de gemeente erin zetten. Maar ik denk tegelijkertijd dat we dat net aan leeftijdscappelen moeten. En of nou oudere mensen binnen of jongere mensen binnen, dat maakt het in feite net uit als ze maar belutsen binnen bij de samenleving en bij de gemeente. Tegen dank, ik denk René Genaagvoer voor uw panel. Ja, want er zit weer een nieuw panel klaar. Loke Volkertsma, Hessel Bouma, Sjoukje Akkerman en Ad van der Kolk. En ze worden bevregen terug Patrick van het Haar en Andries Bakker. Ja, en ik heb erin op letten, maar bij sommigen, bij de stelling al eerst, doekten ze alle jou naar onderen, want dat is zelf kritiek die je dan krijgt. En ik mag beginnen met Hessel Bouma. Volgens mij kwam jou dan een beetje omhoog, want wij hebben aardig links. Nee, dat klopt. Hessel Bouma, want je ook in de opvouw zonde periode, hè? Je 24 jaar in de rier van Tiet Jackstal zitten. Hou je het paard sletten van de jongeren? Nee, dat hoor je net sletten van de jongeren. Maar ik en ouderen die het goed in de samenleving zit, die kan in deze rier, in deze tijd nog heel wat budgetten. Vermeenschap van zijn eigen gemeente. Dus wat dat betreft zeg ik van, ik een rietslid die meer als 4 of 5 perioden zitten had, kan hele goede dingen doen. Heb je nog nieuwe ideeën op dit stuit? Ik broesde ervan.
Neem eens in. Ja, we zitten aanstonds met een nieuw plan wat wij toch in het zesde deel gaan willen. Dat willen we de meesten niet op dit stuit. Geen werk geven, toch begeleiden in een gemeentelijk traject. Daar moet een perceel grond ik van beschikbaar gesteld worden door de gemeente. Meesten moeten maar één persoon vanuit de gemeente waar daarin begeleid worden. En dan hopen we dat de economie in de komende periode een een beetje onderzoeken gaat. Dat we de meeste mensen op die manier een stukje arbeidservaring, een stukje arbeidsvreugd Jan kennen. Ik mag toch hulp van de oudere werklozen, die de jongere werklozen begeleiden kennen. Dat is een nieuw plan wat wij komen. Wat ik uit die zesde deel nieuw is. Nou, waar komt het bij? Bij de griezenkappen van gemeentebelang die zesde deel. Helder. Sjoukje Akkerman, sommige Partij van de Arbeid-afdelingen stellen een limiet aan het aantal perioden dat een raadslid mag zitten. 2, maximaal 3, bijvoorbeeld in Leeuwarden. Wat vindt u daarvan, van zo'n limiet, zo'n houdbaarheidslimiet voor raadsleden? Nou ja, als je zegt naar het werk wat je dwaamatte en de ingewikkeldheid van het werk wat er op je zou komt. Ik vind één periode, dan ben je krek inwerken, dan weet je hoe het zit. De tweede periode, dan ken je, laat ik maar zeggen, een beetje zelf aanjaaien. En de derde periode, dan ken je iedereen eens een beetje aan. En die vierde en die vijfde periode, dan denk ik dat je beschikbaar stellen moet om naar je rietsleden in te werken. Want het mag je net vergeten dat ik jonge leden wel inwerken worden moeten. Want het is echt net zo dat als je een goed rietslid bent, dat je dat er even bij doet. Dat gaat net. Local Volks. Oh, sorry. Nee, Local Volksma. Daarin op reagerend. Jo ben zelf ook al een heel politiek leven erachter op zitten. Steertelid. Vroeger in Nijevert onderwoord rietslid. Nu in Dongerendiel. Kennen FNP geen oren meer vinden dan? Ik denk dat wij in Dongerendiel bij uitstek de partij binnen die we gaan over jou een man in de rie. Alle disciplines zijn erin verziend worden. Iemand die is kundig op het meet van onderwijs, de orde op ruimtelijke ordening. Ik had zelf het voordeel. Ik had 32 jaar lang de belangen van klant en bank niet mochten. De Friesland. Dus inderdaad, dus een beetje financiële ondervinding heb ik wel. En daar komt naar bij, als je nou zorgen naar hoe wij ons als FNP in Dongerendiel presenteren. Wij komen met het jongste kandidaat, rietslid in Dongerendiel, in de persoon van Jaap Postema. En die is 32 jaar jong. Dus wij zijn heel bewust wanden als afdeling. Zit hij in Kuiken, maar in zijn vijfde periode net. Ja, maar goed. Maar zit u dan wij zijn dus heel bewust wanden om alle disciplines, jong en oud, maar ik zag kundigens om dat heel goed op een lijst te presenteren. Maar zit u dan weer in de Sjoukje Akkerman-rol van in de tweede en vierde periode kennen we iedereen aan en we begeleiden dus jongere rietsleden? Of zit u als Hesselbouw, maar ik broes nog van ideeën? Ik broes nog van ideeën. Ik ben een hartstikke jong. Ik verzint je 35% van de bevolking van Friesland. En we weten allemaal dat we mijn over griezen en verzilveren. En het tal mensen boven de 50, dat is substantieel. En ik zet me er graag voor in, van jong en oud. Ad van der Kolk, eigenlijk met 11 jaar steek je een beetje mager af ten opzichte van de anderen. Ja, ik ben niet echt ik ben meer een veter uit. Dus. Maar wel al met de derde partij. Is het zo leuk om in de politiek actief te zijn dat er alvast een derde partij voor nodig is om actief te blijven? Nou, leuk is misschien, het heeft leuke periodes, dat zeker. Maar er zijn ook andere dingen aan de hand. En je kunt het soms oneens zijn met, bij nader inzien met een lijn die een partij volgt. Of hij komt niet uit in een gemeente waar je op dat moment wel vertegenwoordigd wil zijn. Ja, en dan kijk je naar andere mogelijkheden, een lokale partij dus. Maar wat is uw motivatie om nu weer mee te gaan doen met een derde partij om politiek actief te blijven? Nou, omdat ik vind, ik zit dan in Zuidwest-Friesland. Dat als je kijkt naar de oppositie die gevoerd wordt door met name onze partij, dat is dan een wat kleinere partij. Die heeft ook nog meer vrijheid om zich te ontworstelen aan het juk wat er gedragen wordt. Met name ook door landelijke partijen. Dat wordt toch meegenomen, misschien onbewust.
dan zie je dat de oppositie die gevoerd kan worden ook daadwerkelijk aanwezig is, mits men de kans krijgt. In Zuidwest-Friesland is het zo, vind ik, dat was ik niet gewend, dat met name een politiek debat is dat je kan kijken van waar sta je nou werkelijk voor op een onderwerp, dat het bijna niet aan de orde is. En misschien is het ook wel in andere gemeentes zo, want we komen ook nog wel terug op dat jong zijn en in de politiek. Ik denk dat het heel vaak gewoon doodsaai is voor jongeren om in die politiek te gaan, omdat ze eigenlijk niet hun eigen politieke mening kunnen staven. Dat moet aan de hand van bijvoorbeeld stukken en een hele hoop bureaucratie, ook in de gemeentepolitiek. Dus zie je dat men verzandt in debatten, als die er al zijn, over stukken. Waar komt, met alle respect, ik overdrijf het wat, waar komt de komma en waar de punt? Nou, en dat is denk ik een reden waarom er ook weinig jongeren in de politiek zitten. Het is gewoon niet aantrekkelijk. Herkende je dat, wat Ad van der Kolk zei? Ja, sommigen die binnen bang om een eigen mening te hebben en beginnen dan op punten en komma's. Dat is altijd veilig. Maar op het moment dat je, laat ik maar zeggen, kritisch nadenken kennen, en volgens mij leren jongeren volle kritische na te denken op squallen, dan dat mijn generatie dat nog niet had. En dus ik denk dat iemand dit een beetje lef had, echt net op punten en komma's begint. En ik meende ze krijgen een beetje te bespeuren dat mensen of rietsleden die boem binnen aan een landelijke partij, als het ware doggen wat de landelijke partij zei. En dat maar we dus net hebben. Nee, dat bedoelde je net? Nee, maar je wordt er door gekleurd. Er wordt ook gezegd hier door verschillende anderen dat je hulp krijgt van de partijen die erachter staan. Er is ook helemaal niks mis mee. Dat is juist goed, daar moet je blij mee zijn. Maar toch word je gekleurd. En ook als die landelijke partij, zeg maar zoals nu, die decentralisatie bij ons over de schutting gooit, ja, dan komt het ook van je eigen partij af. Want die heeft daaraan meegeholpen. In dit geval dan de PvdA. Nou, ik ben het daar volstrekt mee oneens. Wolke Volkertsma? Ik vind deze discussie, die vind ik net op dat niveau wat de inwoners van een gemeente verdienen. Wij zijn volksvertegenwoordigers en ik had als opdracht, en de FNP die had als opdracht, wij willen verbinden. De mensen, de maatschappij, bestuur en de gemeenschap. En daar zitten we voor, dat verbinden. En onderlinge krakeel in de rie, tuurlijk, dat bad wel eens. Maar uiteindelijk gaat het erom dat we mijnoor voor de gemeenschap dat resultaat bereiken, dat het goed wenjen, werken en recreëren is. Ja, maar een politiek debat is toch geen gekrakeel? Ik pik het even op, want verbinden is zelfs mooi, maar scherp dingen deel zetten is ik goed. Zeker in campagnetijd, zodat je vernemen dat er wat te kiezen is. Misschien in de laatste 2 minuten nog even wat reacties uit de zeel. Nou, de eerste beide vingers die gingen al tijdens de discussie omheen. Ik begin even met Jo. Wat wil Jo zeggen? Ja, goeie, Tiemen Hansma. Ik wil graag reageren op mevrouw Akkerman. Op haar reactie dat de tolwier wordt voordat je een beetje op stoom bent. Nee, net tolwier, fjouwer hier is het door, dan komt ze op stoom. Precies, en de tolwier ben je goed inwerken. Maar die tijd krijg je in het bedrijfsleven natuurlijk net. Hoe werkt dat bij jou dan met je functioneringsgesprekken en dergelijke? Heel kwart even, mevrouw Akkerman. Ja. Ja, clear. Volgende publiek. Ik wil er ook wel even op reageren. Ik wil ook wel even reageren. En omdat het politiek uiteindelijk voor jongeren net zo sexy genoemd worden eigenlijk. Daar kwam je er even aan bod. Een van die dingen is dat je dat misschien wat verhoren kennen. En dat had ik de meidje mij uit de colleges sinds maar opnieuw praten over de termijn van fjouwerier. Om meer een riedsprogramma te schrijven die het riedsbreed droegen wordt. En daardoor kennen dus uiteindelijk ook partijen die in de oppositie zitten. Ik meedoen. En dat betekent ook dat ze dus uiteindelijk misschien in die periode wat meer uiteindelijk weer rondzoeken van wat ze ook eigenlijk verstehen. Zo'n politiek sexy wezen met Hein Kuiken? Nee, dat hoeft helemaal niet. Er moeten gewoon verstandige dingen gebeuren en het hoeft helemaal niet sexy te zijn. En ik vind het trouwens ook een beetje raar dat men nu zegt dat er geen ruimte voor jongeren is. Ik kwam zelf op mijn 21ste in de Hallingenraad en ik ben met open armen ontvangen. En ik hoefde niet alle bestemmingsplannen na te lezen, maar ik kreeg wel alle ruimte om zelf initiatieven te ontplooien en die ook om te zetten in daadwerkelijk beleid in de gemeente Harlingen. Ik mag ingrijpen, meisje, want sexy of net, we gaan nog maar een heel beetje tijd om dit debat uit te ronden. Elk dank voor de bijdrage onder het debat. We zijn er een week trouwens weer mee een debat. Zelfde plak, zelfde tijd. En wat u betreft, Jim Berik, waarbij we hadden dan over de taal en het cultuurbeleid in de gemeente. De veteraan ben ik, waarbij we hoop ik een heel soort van de mensen die het nou in de zeel zitten.
zitten. Dit wie het van Joert, dank u wel en graag tot na weekend.